Nogmaals voor de goede orde, ik zal voorlopig even een tuil onder de lekkage zetten, misschien wat grotere. Om te voorkomen dat de schade alleen maar verder gaat oplopen. Dus bij deze groene tuil. Ik ga de spullen aan de kant. Die zijn overigens nat. Die zijn allemaal nat. Schoenendoos leg ik even aan de kant. En dan zet ik hier even een tuil neer. Dan wordt de schade alleen maar groter. Kijk. Ik zet alles even aan de kant. Hoppa. Hoppa. En dan komt hier een tuil. Misschien nog wel een aantal dweilen. Om zeker te zijn dat de schade niet alleen maar groter gaat worden. Dus hier, dweilen. Een aantal lappen, sorry. Nou, die zet ik over de hele breedte. Hier ook. En hier ook. Ja. Dus ja. En netjes in thuis. Waterschade is hier duidelijk zichtbaar. Ik zal er even bij schijnen. Kijk eens. Waterschade. En het helder onder.